Hallo, Frank, Gerda, Evelien, Rutger, Koen. Wij wensen jullie een gelukkige kerstmis en een heel gelukkig nieuwjaar. Ik hoop dat jullie in het nieuwe jaar gaan een goede jaar hebben en veel succes in alles. En misschien Evelien gaat trouwen en we gaan allemaal naar jouw trouwfeest komen, Evelien. En nu, mijn ouders zullen ook gelukkig nieuwjaar aan jullie zeggen, maar in Roemeens. Crăciun fericit! Crăciun fericit! Frank, Gerda, Evelien, Koen, Rutger. Stil uit. En we zijn we willen bedankt zeggen voor dat doosje en al die cadeautjes. En we gaan onze cadeautjes ook aan jullie sturen en zaterdag gaan jullie dat krijgen. Tada! Frank, thank you, beer!